Het is de lucht achter rozen. Het is het torentje verschrikt. De ouders van Marcel Hensema hadden een snackbar annex kroeg in Hoge Zand. Het waren de jaren 80, de tijd dat Ede Staal in opkomst was en veel werd gedraaid, ook bij Marcel thuis. Als ik die muziek hoor, ben ik meteen terug. En dat gevoel van die tijd, dat wil ik met deze voorstelling oproepen. Dat je in die sfeer bent en al die mensen uit dat dorp voorbij ziet komen. En wat ik in de voorstelling eigenlijk doe, is dat ik sommige nummers van Ede koppel aan die mensen. En aan mijn eigen jeugd. En ik speel eigenlijk al die mensen uit dat dorp. Ik word die mensen, zeg maar. Ik mag schoon, ja. We hadden hier geen hensen, maar van zo'n haltje, het cafetaria, ja, zat neer. Ach, en die hebben zo'n kopen bar. Mam. Vast haltje, bimi blim. Dat je weet. Kiegel. Lekker warm. Allemaal waar gebeurde anekdotes. Alleen alles is door elkaar gehusseld en door elkaar geschud. Personages zijn veranderd. Soms heb je het verhaal van de een aan iemand anders gegeven. Sommige namen zijn veranderd. Ja, maar alles is gebeurd. Sloegen de melk nog maar een droge metworst heen. En een schotje boterham behoorst. Dat vind ik zo lekker, ja. Ja, mag dat wel in zo'n mooi plastic putje slagen. Ik vond het ontzettend leuk om weer eens helemaal naar de kern toe te gaan en een voorstelling te maken die echt speciaal gemaakt is om juist op die kleine plekken te spelen. Dus ik zou het ook ontzettend leuk vinden om dat in kroegen in de provincie te gaan spelen. En ik heb gewoon het gevoel dat die verhalen daar thuis horen. Toen ik 12 was, speelde ik kinderrolletjes bij de voorziening. En nu, 30 jaar later, ben ik terug. En het voelt echt als thuiskomen. Er is een tiet van kon en er is een tiet van kon. En alles wat ertussen ligt. Mijn Ede gaat op 19 januari in première. Vanaf 16 januari zijn er try-outs. Bedankt, iedereen.